Ik wou er een sprookjesachtig sfeertje aan geven. Dat is natuurlijk met gitaar. Doe je dat thuis ook? Wat weinig mensen weten is dat de vrouw van Klein Duimpje een reusachtige reuzin was en ze noemde haar Groot Pruimpje. Om Klein Duimpje in bed te helpen, haar vagijn was immers groot, had ze op weg naar haar clitoris broodkruimeltjes gestoken. En Doornroosje prikte zich aan een spinnenwiel en sliep 100 jaren sinds. En werd vervolgens weer wakker gepikt door de odel van de prins. Niemand weet hoe mijn penis heet, maar doe gerust een gokje. Is het soms je repelsteeltje? Nee, het is mijn zwaffelstokje. Wel, godverdomme, zei de prins, nu kom ik er niet in. Nee, ik krijg mijn benen niet meer uit elkaar, zei de kleine zeemeermin. Auw. Auw. Maar niemand is zo lenig als de gelaarste kat. Die lekt tijdens de seks ook gewoon zijn eigen gat. Dat is een van de Gebroeders Grimm. Grootmoeder, grootmoeder, wat heeft u grote schaamlippen? Niet zeuren, doorlikken. Is het de grootte van mijn penis waardoor je gekreun steeds harder werd? Nee, zei de prinses, volgens mij lig ik op een ert. Denk erom, het is de bedoeling dat de kinderen gaan slapen na een sprookje, hè? Ja, ja, ja. Ja, ik vind dit echt verschrikkelijk. Omdat Roel is met zijn gitaar nog eens wat super poëtisch. Maar ik heb echt hele andere dingen opgezet. Ik heb dingen als sneeuwklitje en de 7 dildo's. Zwans en Grietje. Aassenpoetser. Ja, hij valt hier goed, kan ik je vertellen. Verbaas me dan weer niks. Spiegeltje, spiegeltje, aangerand. Klaas komt vaak. Zeg, Beflapje, waar ga je heen? Tafeltje, dekje, ezeltje, strekje, knuppel in mijn aas. Prinses op de vuist. Pinocchio. Bukaki en het beest. En ze visten nog lang en gelukkig.